Even een toetje erop, even een wondertoetje van mij. Ik heb een verder bordje. Zo'n mooi bordje die vrouw altijd. Oh, daar lijkt ze weer. Hoe zou dat gaan? Van u is grutter, hoe net bang van zo'n mini wordt. Is dat net spannend meer? Mami gaat? Nee, die hebben we net. Wil mami van me pakken? Oh nee. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. En jij wie weer bij Broekster Boys. Saka doet een wedstrijdje in Oostergouw. Is het een beetje zin in, Sjaki? Best er klaar voor? Nou, sure, dat ben ik goed brengen. Hast u direct zin in, Hildo? Ja. Ja? Je doet een lekker bordje? Ja. Mooi. Lisanne. Lisanne, ja, ik hoop dat hij er is. Dat is de tas mij. Wat hast al je erin? Drinken. Oh, drink, echt belangrijk. Zullen we de shirtzaken waar zijn bij? Klein net. Maakt hij wel los? Ja. Die is een vers dingen. Ja. Zo. Ja. Alsjeblieft. Nou jongens, het zit al 2-0 voor. Goed best. Te kwaad om te kopen. Kom je Armin meedoen, joh, kom maar. Kom maar, Ruben, kom maar. Kom maar. Kom maar, mandje pakken, kom maar. Doe maar, Ruben, doe maar. Oei. Doe maar, Henne. Doe maar, Henne, Ruben. Doe maar. Goed zo, Marike. Doe maar, Ruben. Let ik eerst. Goed zo. Ja, mandje pakken. Kom op, dus dan komt draaien achterin. Ja, Andries, mandje pakken. Ah, jammer jongens. Goed zo, jongen. Goeie redding. Klasse, Ah, jammer. hey, mooie redding, jongens. Oeh, jongens. Goed zo. Oh, klasse Miel. Jongens, Milan is echt supergoed. Goeie keeper. Goed zo, jongens. Get even daar, joh. Joppa, klasse het. Ja, maar jongens. 3-0. Kom op, jongens. Klasse, ja, kom maar. Oei, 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 oei. Ik wens even een droom, jongens. Kom maar. En ze hebben even een time-out. Even hoe is, hoe en wat. Goed zo, Ruben. Goed los. Op de bal, Blauwe. En herstellen. Kom maar, nog een keer, Ruben. Goed zo, dat is het, Ruben. Nog maar een keer. Ja, dat merk ik heel goed. Oei, oei, oei. Doe maar, Helle. Doe maar. Nog een keer. Rolf Jan. Goed zo. Oh, jongens. Er worden weer wat feller, jongens. Oh jee. Ja, shit, dat dacht ik al. Zie je het rond te komen? 3. Slim naar de orenkant, rennen. Of het zinnen zijn in één. Ga ik zinnenbril ook nog op me. Even zien of ik de zinnen wat in de rij krijg. Zaak aan de bal. Oh, gast. Marike. Ja, klasse, Sjaki. Nou, mooi goal. Goed teamwork, kijk. Marike weer aan de bal. Ivan. Its. Ja, klasse Its. Hoppa. Ach, shit, daar komen knabbel en babbel lekker een beetje eromheen, jongens. Ah, goeie. Oh, chips. Die heb ik even mist. Ah, Fralje. Hast du die serie in? Tuutje erop. Waar is die serie in? Tafel. Bij de tafel, wij dat zeggen. Ja. Laat me eens zien, want de koers en kapper al is te zijn, dat wil ik wel even zien. Kijk. Laat me eens even zien. Ken je wel mooi. Oh, maar nee. Oh ja. Echte gymnastieker, hè? Just zo wel. Klasse, jullie. High five.
vriend. Nou, dat weet even ook. Even een toetje erop, even een wondertoetje van mij. Ik heb weer verder boertje. Zo'n mooi boertje die vrouw altijd. Oh, daar leidt ze weer. Hoe zou dit gaan? Oh, chips. Nog een wondertoetje misschien? Voel dus. Waar is die zeer? Ach, nou, maak hoor allemaal wondertoetjes, man. Even hier, hak nog hier. Was dat een yes komt hier maken? Was die de haar of zit die erbij maken? Shit. Of is dat nee make-up? Nee. Oh, nou, later. Ze zal zeker wel rustig, denk ik. Je zit wel beleven. Goed zo. Andere kant. Goed zo naar. Goed bezacht dit. Pauze. Zit vrouw? Ja. Oh, je dacht ik een keer in de klas hebt. Welke klas is het? Ja, ik bedien een klas West. Oh, dat is toevallig. Hoeveel is het skates? 5 draaien ook. 5 draaien. Oeh. Weer naar de boven, jongens. Nou, ik ben benieuwd hoe het de tweede helft gaat. Is die nekkerig op? Jazeker, heel mooi. Jazeker. Ja, net te missen, hè? Hey, goed kiept daar, vriend. Potverdikke. Ik ga hele volle blunders maken. Nou, maar ik heel veel het chin houden, hey. Potverdikke, dan wees in alle hoeken. Ik denk, wat doet die jongen al hier? En later maken we bijna een eigen goal. Ja, dat is net gebeurd. Nee. Lekker potje, hey. Hij schermt direct op een pil, maar toen we dit aan toch geloofd. Ja. Maar we geen eigen goal. Nee, gelukkig net. Niks zonder eigen goal, hè? Daar is uw dochter. Die is daar. Huh? Oh, daar. Tje. Ja, daar inmiddels. Die keer snel. Nou, leuk potje, hé. Ja, nou kijk. En de tweede helft is begonnen. Oh, telt net helaas. Hij dat Shaki? Shaki? Oeh, ja. Oeh, Marieke, ja. Oh, ja, maar Marieke. Hielden met pisje. Ja, we gaan naar de wc. Plangers. Nou, naar binnen. Nou, dat wie krijgt op die het. Die woont nog in binnen kleurje. Ik zit nog even zien die zaken. Zaken zit op wissel, zeg ik. Ik weet nou dus net ook wat mist, hè? Krijg wie het van mij 4 voor jou, hoor. Dan even zien. Oh, daar komt zaken er weer in. Kijk nou. Druk zetten, jongens. Goed zo, Marieke. Goed zo, veel verder. Oh, nog een keer. Oh, jammer, jongens, jammer. Oeh, dat is toch wel mooi geweest. Wel leuk om te zien hoe het ze groeien als team. Ja? Echt weer. Dat oerspelen, net maar altijd zelf wel. Ik vind het wel mooi om te zien hoe ze daarin groeien. En ook hun keeper, die is echt, ja, die is echt in topvorm. Leuk om te zien. Oeh, ai, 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 ai. Helaas. Maar als ze bij wonder weg is, dat teamkes. Oei, jammer, Shaki. Goed zit. Hoppa. Ah, jammer. Keep aan de bal. Hoppatee. Ja, zaken pakken. Ja, pakken. Oeh. Oh, jongens. Ik ben helemaal fanatiek van, hè. Iets weer aan de bal. Marieke. Oeh. Ah, jammer. Ja, klasse, Lucas. Mooi, hè. Kom op, zaken. Toen je met het voetbal, jongens. Had je een tiert om te praten. Kun je zo zet hem op, zaken. Oeh. Nee, ik kan je net erop een schat. Hier met voetbal, liep op. Maar ik wil zeggen, zet hem op, zaken. Zet hem op, zaken. Goed zo. Nou jongens, de wedstrijd in ieder geval, is het 8-8. Maar nog even een panel zitten. Ja, maar even hier komen. Wie heet, kom maar, want ze gaan op panel zitten. Anders gaan ze maar in de holle. Kom maar bij mij een beetje. Of was het achter de... Hoppa. Marieke. Les van de recht. Les van de recht, ben je er vol? Nee, hij sluit. Oh, oeps. Is van die Emiel? Oeh. Nou, zaken. Oei. Lotte.
Oh, hij moet de Ai. Haast alles weer uit. Schoon uit, zakken uit. Oh. Ik kijk nooit gewoon, hè. Het is schatje. Heel dat. Van u is groter hoe net bang, hè, van zo'n mini-wo. Nou, hoe is het als ze graaien? Maar ze blaaien, maar ze doet naaien. Nou jongens, leuke pot. Even een handjeskudje. Ja, dit speel maar mij. 1, 2. Nou, van mij wiet 8-8. Dus eerlijke pot, leuke pot, lekker waar. Wat wil je dan meer? En via de view op de planning, ja, thuis in het tuin maar even wat bezig. Ja, ik had juist al heel fanatiek dwaande west met de plantjes van de schutting plaatsen. Dus leg je maar wel eens zien wat er al je dien had. Maar even lekker boeten bezig. Ben je lekker boetenbordje, weer lekker boeten in de tuin. Ja, weer huis omkleid, want het is niet waar, hè? Ja. En we zijn lekker met wettergreen waar. Hierin, Hildo? Ja. Oké. Komt-ie. Hele pret. Oh, er zit ook wat in. Wat dan? Een stukje modder of zo. Wat eruit. Zo. Je zo'n in het bovenste bakje dan. Hebben we dat lekker te verstappen, hè? Toch? Meer. Nog een beetje ophalen? Ja. Oké. Tja, ga je hier nog een naaien, Hildo? Lekker man. Krijg dat. Ja, leuk. Mooi keukentje, hè? Ja. Volgens mij moet dan... Nee, ik ben elektriciteit. Ik heb heel de drinkjes op tafel. Oké, je krijgt denk ik. Ik ga hem langzaam. Ja, dat zoek ik maar dan. Want ze staan te Zo, produceren. nu had hij dit. Ik is beter misschien achterin op het hiemzaak. Maar ik vind je wel een beetje gevaarlijk. Aan luisteren. Ik ben voor bij de drie. Ja, doe maar. Wacht ze maar even op Roelof Jan. Want Roelof Jan komt dus. Wat zou je hem nou aanzaken? Viskie in de theatertuin. Dus dat is wel lekker, hè? Maar. Doe maar staan, ik word eens. Eerst maar even hier. Nou, we gaan lekker groen. Maar mensen zullen wat eten in over verlanden. Hij had hengels vond. Roelof Jan heeft een hengel, meid, toch? Ik heb eens even zien. Haast plakknibbels. Plakknibbels, dat is echt niks, hoor. Oh, harrebare plakknibbels. Ja. Nou ja, kraksjes maar hoor, joh. Dan gaan we. Zak had al dingetje. Ja, maar ik neem het wel even mee. Heel lief dingetje. Ja, netjes. Maar kun ze zelf weten wat ze broeken willen, toch? Kraks, hoor. Neemt u deze mee? Top, gaan we. Ja, zaken is biedt beter. Bij de theatertuin. Ik ja, dan kan je kikkers. Ja, misschien echt wel, maar deze is wel fijn, hè? Hey, ga je maar wat vangen of ben je nog net begonnen? Oh, we halen hier vang dus. Tja, lijn nog 12 kapot. Tja. Oh, dat is net zo best. Lukt het een beetje? Hé, hey, rustig, bro. Je bent nog eens nat te waar hengels. Je komen er altijd uit. Nee, er zit een beest op mijn pond. Oh, weg. Wat wil je het? Een brems. Die kan heel lekker prikken. Je hebt hem heel wat les van. Dus bedankt dat het zei. Nou, je ziet het zo mooi. Ja. Ja, ik zie het. Getsie Betty. Ja, voor de kop. Zo. Wop. Dat wil lekker dritsen. Hey. Blech. Blech. Ja. Jakkie bakkie. Flip hem er weer in. Zo, de kap. Over de kap. En dan, up. Oh, lekker. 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 Maar ze even los laten skat. Laat het los. Zo, alles er weer uit. Heb je het. Nou, zo hier een beetje. Hier is wat skinner. Ik wil gewoon een bij hun zien. Hoeven net per se te... met skep net, maar vaar die zien. Mijn bloot wel een beetje, maar dat is geen zwemvest hoor, hè. Dus dat kan niet alleen. Mat maar net. Oh, zachtjes. Zachtjes wezen. Nu check naar familie. Oeh. Dat is nou vies hoor. Ah, nou weet ik net. Frisse zoals toch? Ja, oké. Haast de hek, hè? Ik en de hek gingen over het meer. Plant. Nee, maar het is een braag zo irritant. Gaan ze nou echt watervast? Ja, wat een plant. Oh, chips. Ja, maar die kruis wel los. Nog goed bezig houden. Let me eens zien, hoe maat straks. Net het bakje met meidsen eraf koppen, dan gaan we niks meer. En jee, dit ding is lang. Ja.
Van Roelof Jan lekker lang als voor die. Ja, Nou, dat is zien, jullie. Trek biet krijgt. Met je nooskop heel hè? Dat dekseltje er maar op. Er zit... Nee, ik word zien. Dat mag ik, maar ik wel zien. Hoppatee. Nee, hier zit niet goed. Net jib genoten. Nee, hier zit veel te heeg. Oh. Hup. Je moet naar beneden. Oh ja. Ja, het is hier net heel jib, hè? Het is een heel stukje nog. Oh ja, dan ziet het dingje maar vast. Het, Jet. Nee. Serieus? Op dat groene precies. wel knap. Serieus? Je moet min, nog steeds min. Nee, is dat. 3 keer. 3 keer een scheepsrecht, Rolf, ja? Ja, Rolf? Mami. Ja, levenskat. Hier is een Ja, dan pak hem maar. vispan. Ja, dat snap ik wel. Hier zit lekker in. Oh, dat is ook net handig. Is het net spannend meer? Wil mami gaan? Nee, liever net. Wil mami van me pakken? Oh nee. Ja, net. Mag ik hier voor je pakken, joh? Van me op het wat zit al. Net in de molenwaan, heb ik je snoepjes. Nou, ze kunnen wel, maar... Ja, doe maar net, hè. Doe maar net. Hè. Gries me, hoor. Oh, shit, lekker bezitten. Heerlijk. Ik wil echt in de Smijt er wel in smieten. Dat mag wel. Wil je inbieden bij die Ja, oranje dat- puntjes? Denk je dat ze dat helpt? Nee. Ik ga dit zelf ook in. Zo, mooi tegen bek. Goed zo, jullie? Ik vind de visjes wel lekker. Ja. En nou is wachtje, hè? Visje is een heel prettig wachtje. Net op lief. Jawel, maar wel. Ik wil eigenlijk op wie zitten. Ja, ik kan er maar bij zitten, schat. Dat mag wel. Ik doe mijn sokken lekker weer. Ik moet net op een hengel zitten. Nee, net op de hengel zitten. Nee. Ah, koeien! Hallo. Hallo. Kom maar. Lekker jokje. Vind je zo lekker, hè? Oh, lekker jokje. Dat is even moois. Wauw. Nee. Hallo. Hoi jongen. Hoe is dat ondacht? Hoe is dat ondacht? Lekker kiezen. Lekker kiezen. Hallo. Hallo. Hij vindt blonkers net lekker, denk ik. Ja, goed. Goed en wij. Kom er even bij. Geef op mij zo graag kroepen, hè? Net met je handen op iets, hè? Nee. Kapot. Let er maar even, joh. Hij doet niks. Nee, ik wil net naar mijn... Ik hield je een bloemkes, schat. Ik vind ze wel lief. Jawel, en ik wel even. Maar dan is het haast sabeltje, mijn jongen, want ik heb haast omval in het bed. Zou graag worden kroepen, hè? Ja. Een blomk. Ja, die hoeft er net, ja. Ik vind hem lekker. Maar geitjes vinden blomkes net lekker. Zo jongens, tot hoor een keer. Ja, go die even uit. Komt u maar. Jabrie. Mijn tongje is zo grappig, hè? Zie, die horen wat goed. Oh, die hoeft niks. Nee, alleen dit zo wat. Nou, smiet het er maar in. Lekker eten. Dat is een steentje in de krak. Oeh, dat is net lekker. Ja, hoor, welke? Welke? Die. Voert eruit. Oh, beide. Zit in beide wat? Ja, die hak. Oh ja, al je schelpjes, dat zit net lekker. Nou, kom maar. Dan laten we de voer eerst even. Zo, handen onder terug. Dan kies het. Kietel ik die. Hoor, voert even omheen. Doe even de handen onder terug. Zullen we bij heidje of 24 in de is? Goed. Ja, het niks zo. Zullen we bij heidje? Pak de fiets maar. Liet ze veel verder. Vadertje! Vadertje! Jo! Zet meer naar de foto zien dan vragen. Ik ken er net al in de dik uit. Tje. Daar komt de naaien door. Nou ja, je moet de andere kant uit draaien, maar dit moet even verstevigd worden. Ja, je ziet eerst daar. Ja, dat is net handig achter de kennel inderdaad. Ja, toppie. Nou, en juster ben Jelke en Siep ook al erop dwaan geweest. Maar je moet eens even zien.
Hier zijn alle heedrasplanten van de schutting. Dus die kunnen maar groeien en omheen. Ja, ik kan de hele plantenbak maken en erin zetten. Dan gaan ze juist erop vult met modder en ja, weet ik veel. Alles dat er een goede voeding in zit. Dan kan het zal hier mooi omheen groeien. Dus dat lijkt het eigenlijk wel heel netjes, denk ik. Ik heb het even besproeien zo nou en dan. Dat wordt al, maar dat is hitte. Maar dat lijkt het aan zo wel heel mooi, denk ik. Dus zo stadig gewoon wordt het wat. Nou, ik geloof dat dit nog echt aardig opdroeit. Het had zo weer dus ik kon er heel net inwezen. Maar dan kan dus hij dit aan het uitvlakje. Kinderen Jessie het in. Die wil hier nog een terras hangen. En nog een trampoline daar. Nou, wat hebben we meer? Nog tegels hebben voor om het huis. We zijn er dan net. Maar dan is het zo goed als netjes voor de simmer, denk ik. Dus dat is wel mooi. Oh nee, Jess. Nou, Ildo is buurman. Die moet daar even heen. Dus ik zal Jelke nog even assisteren in de tuin. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen en via het net de chill app te downloaden voor die tablet als telefoon. Op naar de vlog. Hey hoi.